Nu langs het kanaal. De stevige wind. Daarachter ligt het station van Nieuw-Amsterdam. Daar is de molen. Ga ik bij het Vincent van Gogh huis rechtsaf. Is dat witte huis daar? Vincent van Gogh ooit heeft gewoond. Het Dommerskanaal. Ezels. We komen nu langs de palmkwekerij. Palmbomen hier. Subtropisch klimaat hier. Ik fiets nu over de Noordersloot. Het is een hele lange rechte weg richting het Pargerveen. Vanuit Veenoord. Zandpol fiets ik richting het Pargerveen oostwaarts. Een hele rustige weg. Het fiets makkelijker dan de klinkers van het Dommerskanaal. En dit roze gebied daar, dat is het Pargerveen. Uitgestrekt veengebied. En nu fiets ik richting het nieuwe knooppunt 32. En dan gaat de fietspad rechtsaf richting de schaapskooi van Wijteveen. Ik fiets nu richting het Pargerveen en dit is het nieuwe fietspad. Richting de schaapskooi. Rechtsaf. Het Pargerveen links. De schaapskooi van Wijteveen. Nieuwe fietspad. Mooi betonnen fietspad. En links is een uitzichtspunt.
Daar rechts is de schaapskooi. Even bij het uitzichtspunt kijken. Ik fiets nu noordwaarts richting Emmen. En daar heb je een uitkijkheuvel. Dan gaan we zo met de bocht eromheen. Richting Zwarte Meer. Glasinaveen en dan Emmen. Op 62 richting Zwarte Meer. We komen straks langs het huisje van Uniken. Hier is het huisje van Uniken. Er is niet zoveel meer van over, denk ik. Turfkarretje, begonnetje, turfstekerij. Parkeerplaats. Daar loopt een nieuw fietspad richting Zwarte Meer. Vogelkijkscherm.
te filmen. Ik zit nu bij knooppunt 95. Ik kwam uit het Bargeveen. En toen langs Zwarte Meer. Knooppunt 93, een modderpad. En nu zit ik bij 95. En dan ga ik zo richting het Barger Oosterbos en Emmen. We komen bij het veerpontje. Het Oosterse bos. Park. Een rondje om de kerk.